Keertsvereniging Klaas Thomas uit Anjem is op zoek naar bestuursleden. Als ze die net vinden, wordt het een hele tour om wedstrijden te organiseren. En dat zou natuurlijk schande wezen voor de leden. Wij zitten aardig in de leden, zowel jeugd als senioren. En dat, de jeugd die komt echt steeds meer bij het keertsen, die vinden dat leuk. En het is echt een hele mooie zomersport. Het wordt alleen in december dienen. En ik denk van maai is een beetje dat het wat begint. Als het voetbal je dien is, dan beginnen we te keertsen. Wij hebben een speciaal plakje voor het spul wat we broeken maken om de keersvelden te lezen. En de telegraaf en opslag en zo. En wij maken een broekmaatje van de kantine van de voetbalvereniging. Dus daar kunnen we zeker iedereen voorzien van een natje en een droogje. En bestuurlijk, alles 100%? Nou, dat bestuurlijke, dat is een groot probleempje in werk, want bestuursleden zijn heel moeilijk te vinden. En de krapte die slaat daar wat dat betreft. Dus we zijn op zich naar 2 nieuwe bestuursleden. Want die ben periodiek al getraind. En een oren is helaas al door familieomstandigheden. En we moeten wel bestuursleden hebben om de wedstrijden te organiseren te kunnen. Dus we hebben prutte vrijwilligers nodig voor leerjeugd en voor achter in de kantine te helpen en het perk, het veldenkleer te lezen. Dus wat een heel prutte komt er bij zijn. Hoeveel wedstrijden hebben we hier ongeveer in december? Nou, ik denk dat we in december dan hebben we toch zeker een 30 wedstrijden wel ongeveer. En dan maken we dat bij mensen bij vrijwilligers en dat valt net altijd aan. Maar het is een prachtig speeltje, dus het is altijd heel mooi. Ik zie dat je heel in een goede kledij bent. Is dat speciaal? Nou, dit trainingspak is van de keertsvereniging en dat kan Els niet kan dat onderschaffen. En je ziet wel, het is mooi blauw en dat jij ook bij de kleuren van voetbal in blauw-wit. En de logos, alles staat erop. Ja. En een keertsvereniging kan echt net zonder sponsoren. Dus als wij een keertspartij organiseren, dan hebben we sponsors en die stellen de prijzen beschikbaar. En daar ben we echt tegen dankbaar voor. Maar deze van de bonkelaar eerder niet meer, want dat is een collectors item worden. Want de cafetaria, de bar dancing hebben we hier niet meer.